wat ben je nou aan het doen? Die lietse takjes, hè, die moeten weer houden. Daar ben die waterloten, die moeten al even zoeken. Maar dan op trappen staan. Ja. Maar ik werk met mijn grut. Nee, hè? Nee, dat is apart. Die in rechts. Nee, die tinnen. Die, helemaal eruit. Die? Ja, helemaal. Bij de krofthouw. Er zit nog een plan achter ik nog. Ja, zeker, maar dat gaat thuis samen net. Nee. Dan moet ik wat opbloeien. Het gaat om dat ik groeit, hè, maar ze moeten net gewoon bij elkaar zitten, want dan vangt niet het lach van de oren op. Oké. Nee, maar die dikkere bedoel ik zit. Deze? Ja, die, er helemaal. Helemaal? Ja, helemaal. Nou ja, dat zit hier direct in. Kijk, daar krijg je romte erin. Pakers altijd, moest de Petra erbij mee gooien kennen. Nou, goed. Ja, Pakert zei het dan. Ja. Maar, Die? Ja, die ja. Ja, die ken ik wel. en luistert die wel goed? Ja, zeker, ja. Wij doen dat al eerder tegen, dus dan blijft dat bij een 10. Hè? Ja. Want je kent ook Korik van deze club? Ja, we zijn niet voort bij elkaar, we zijn 100 meter van elkaar. Oh. Maar we kennen elkaar van het dorp eigenlijk al veel langer. Oh. Maar op een gegeven moment hebben wij bij een project allerlei fruitbomen in het dorp gekregen. En toen moesten er snoeiers komen. Ja. En dan hebben wij zo nog van die snoeicursus. En toen kwamen we bonus in. En toen ben we hierbij komen. Ja. Bij de Heegstambrigade. Klinkt niet wel mooi, nog Heegstambrigade. No? Je viel super een beetje adellijk. No? Maar 2 maanden door we in BM. En dan zeggen we nou, maar die taken eraan. Nou dan, lezen we soms even. Nou ja, en dat ik was verkeerd, dat is ik net zo mooi. Ja? Nee, ja, dat is ik net zo slim. Nee, want waar had het dan het meeste doel hoor? Bonnen heeft het meeste doel, dat is de hoofdman. Ja, dat is echt de hoofdman, ja. Ik coördineer dit wat, dit groepje. Nou ja, ik heb een cursus volgen. En ja, dat zijn eerder waar je dan kom je wat meer in. Ik mag graag in de natuur werken, ik vind fruitbomen mooi. Ik vind tuinen mooi, dus ja, toch wel een beetje meer passie. Ja, maar Jo, hebben we dat net dien voor je werk? Nee, ik heb dat niet van, nee, heel wel met mij. Nee? Nee. Wat hebben die dan? Ik heb ambtenaar geweest, bij de provincie dus. Ja, hè? Die viel net vol met hem. Samen dingen doen, dat is leuk. En dat gaat wel goed? Maar, Ja, we zien het nog wel. Ja? Ja, maar hun ook. Ja, dat is wel leuk. 6 keer in de maand, hè? Oh ja, dat, jouw eigen tuin is al klaar. Een tuin is nooit kleren. En dan ga je bij en dan wil je inschakelen. Dus dat is het punt. Hè? Ja, dan weet je hard wel te vinden. Ja, dat weet zo hard worden vinden. Ja. Deze mensen die snoeien dan net zelfs en die hel je hem erbij omdat ze de kunde net hebben. Hoe werkt het dat? Nou, meestal is het worsten, ja. En dat ben ik wel meestal niet zelf kennen, maar deze mensen die snoeien wel een lietsbietje, maar dat hege BM, dat is te vol van die mensen. En dan melden ze haar nog om bij landschapsbeheer. En dan goed, en dan krijg ik die adressen van midden en dan begin ik het via een planning van maken. We werken wel eens lietsadressen, die hebben zitten nog wat in Grut hier, maar we zitten wat bij mij achter in de achtertuin, in een BM of 2 BM's. Hartstikke gezellig, dus hiernaast zitten we eten thee drinken. Nou, morgen dan komen we weer en dan hebben we meestal even een hapje eten van onze kleren om de stoel. En dan een bakje koffie maar eerst en dan een stukje bal en dan weet je thee, dat is gezellig is wat. Ja. En je komt er nog zo plakken, hè, waar je ooit nog eens komen.